Goeie, het is maandag 1 december. Welkom bij Bient, met Joen aan tafel. De Movember-snor van binnen Pier de Haan. Zorg er nog maar even goed naar, want hij gaat er dadelijk al. Ja, en hoe zit de Friese economie ervoor na de crisis? We krijgen hier een analyse van hoogleraar Jouke van Dijk. En zond dit weekend wint er een tropische diplomatieke verrassing in het Bonnemehoes in Huddegriep. En sinds afgelopen zaterdag ook eigenlijk weer volop bezig om alle dozen uit te pakken. En dat doet een mens ook gelijk beseffen hoeveel spullen we allemaal hebben. Heeft u veel rotzooi? Heel veel rotzooi, ja. Ja. Meneer Rissé, ja, het is een prachtig om te zien in uw nieuwe huis. U bent, ik moet het goed zeggen, honorair consul, generaal van de Islamitische Republiek Mauritanië. U zegt het goed en dit is een hele mond vol. Maar wat is het? Waar het voor staat, meneer Lausma, is dat ik vertegenwoordiger ben van de Mauritaanse regering in Nederland. En ik probeer vanuit mijn rol bij te dragen aan goede bilaterale betrekkingen tussen enerzijds Mauritanië en anderzijds het Koninkrijk der Nederlanden. Het is niet hetzelfde als de ambassade, hè? Nee, de ambassade van Mauritanië is in Brussel, wordt ook geleid door de Mauritaanse ambassadeur. Die zit er met een kleine staf, met maar een paar medewerkers, geaccrediteerd in de Benelux-landen en in de Europese Unie. Dus de ambassadeur in Brussel is erg blij met een paar consuls om zich heen die hem helpen om al dit werk te verzetten. Ja, en een verre consul van Huddegriep en een prachtig huis. We gaan daar dadelijk nog veel meer van horen waarom Zeker. u hier gekomen bent. Ja, we zullen even naar een nieuwe maand, want november is voorbij en dat betekent dat de man die het meedienen onder actie Movember nou eindelijk die snorder al Helly litten kennen. Toezenen die begon in november met een skin lip en die lieten dus haar snor steen om aandacht te vragen voor prostaat- en tilbalkanker. En een daarvan is binnen Pier de Haan. Ja, binnen. Ja. Baas snorken, jongen. Ja, dank je. Zeker. Dat is een tientje spanning, man. Ja, dat is hoeveel dagen? 30 dagen? 30 dagen lang, ja. En hoe viel het? Het begint nog aardig te kriebelen. Ja. Maar het weer worden. Ja, hè? Ja, zeker. Nou, zullen we even zien hoe het dat begon in november? Ja, leven we dat maar. Ja, foto's van mij. Alle dagen in? Ja, elke dag even een fotomaatje van hoe het erbij stier. Dus ja. En begon er wat om te wennen? Nog steeds meer, ja. De meesten zijn van kerstmis laten. Maar ik zei, ik get er in december toch echt al. Ja, want het is toch wel heel wat, hè? Want hier is er ook nog een heel but bij. Ja, inderdaad. We werden net al in een gesnor, want dat is de opdracht uiteindelijk. Ja, klopt. Maar dit vond ik wel nog een stuk mannelijker om de bader ik bij te laten staan. Mannelijker? Dus ja. Nou, ik wil, man, dit is misschien van jullie tijd dat de snor nog wel wat populair was. Hoe vindt u? Het is, ik ben geboren in 57, dus mijn puberteit in de jaren 70. En toen hadden we allemaal schoenen met bolle neuzen en een snor die misschien nog wel voller was dan de snor die jij heeft. Maar is het goed? Ik vind het prachtig. Ik ben heel erg benieuwd wat we straks gaan vinden als hij eraf gaat. Ja. Ik kan nooit een snor houden, hè? Wel lang Nee? hier, maar verder is nooit komen. Nou, maar ik vind het wel een leuk. Ja, een beetje een mooi snorken. Ja, dat kies je zo'n bepaalde films, Duitse films spelen. Hebben we het weer net door. Hey, daar heeft net samen met hè? Nee, het is een reden. Vertel. Nou, mijn Heidi had sinds oorlog prostaatkanker. En dat was voor mij toch wel een extra motivatie om hier om mij te doen. Omdat het toch een bod van invloed is op mijn dagelijks leven in dat opzicht. En ja, ik gewoon de gezondheid van man in het algemeen om daar een steentje om bij te dragen op deze manier. In het grote geheel. Nou, ik kies die snor stilitten en dan, maar dan maakt wel mijn meesten in de peteren uit, denk ik. Want dat is echt een doel. Is dat slagen? Ja, absoluut. Ja, er zijn wel een protte mee die met op aansprutsen werden met kadieën. En dan krijg je toch hele boeiende gesprekken, want iedereen had toch direct of indirect dat wil mij te maken. Bent zijn familie of vrienden. Maar wat jij is dan van meisken? Dat ze zeggen, kies de voorbeeld in? Wel mooi dat ze het doorst. En de meesten die kennen ze er wel in vinden. En
vind het wel een goed initiatief. Ja. Maar heeft de gevoel dat mensen op een idee bracht heeft? Bijgelijks met tilbalkanker weet ik dat het heel belangrijk is om jezelf te onderzoeken. Ja, nou, het is vooral de manier is vrij ludiek natuurlijk. En het is vooral belangrijk om aandacht te krijgen voor het onderzoek. En om zo betier mogelijk die zelf te laten controleren van als het haast. Of, Ja. En is het idee dat dat slag is? Dat het doelkamer is bij die vreun? Ja, ik denk dat het wel heel aardig lukt. Dus in elk geval een stap in de goede richting. Maar dan mag er nou afscheid van nemen, hè? Ja, zeker. Ja. Gaat het goed met uw vader? Gaat het de omstandigheden goed met uw vader? Momenteel gaat het naar omstandigheden. Ja, En hij is natuurlijk buitengewoon trots op u, met de actie van de snor. ja dat denk ik wel. En ik op hem. Ja, zeker. En wat zei hij ervan? Ja, hij vindt het een heel mooie actie en dat wel wie is mij. Ja, absoluut. Ja, en wacht, er mocht ik nog wat voordat de ding raak gaat. Ik wil nog even zo naar de show, maar dan moest ik geld ophellen, hè? Ja, inderdaad. Ik had €330 ophalen. Dus daar ben ik wel wie is mij. Oké. Ja, moment suprem, man. Ja, moment suprem. Wist er klaar voor? Nou, één maatje. Nee, daar komt hij. Oké, nou gaat Nou, steeds maar achter in de snor. Yo. Ja, dit wordt het nog wel even. Won dat wel? Hij is wat te lang zeker, of net? Ja, ik heb een liedje aan. Oh, nou, daar zullen we dus aan wel even verder naar. We praten aan Snek met de hoogleraar arbeidsmarktanalyse Jouke van Dijk over de thermometer in de Friese economie. En nu zeggen we eventjes naar Ries, want Ries, hoe gastvrij is het eigenlijk? De Belgen die winnen het al wat losser allegaar, dat doen we wat makkelijker. En die zeggen heel erg het leven om. We zullen het hebben over de economie, Jouke van Dijk. Ja, we zullen maar eens even zien hoe het er vast zit in de Friese economie. Want we hebben een crisis gehad en ja, we willen wel even de thermometer erin steken. Ja, In Friesland verzinnen we geld vooral in de landbouw, het toerisme en de bouw. We binnen een provincie met een soort lietse ondernemers. De crisis had ik hier bottaslijn. Hoe stiet de Friese economie er nou voor? Ja, 4,5. Dat is net een geweldig cijfer. Ik doorde er thuis net echt enthousiast mee binnen te komen. Hoe zit het met jou? ja, nou zo zit het eigenlijk wel, want het hangt er zo'n beetje om. Iedereen denkt van de crisis is nou wel oor, want het doet het al zo lang. Maar dat toch wel goed Ierlien ek. En ja, er ben wel signalen dat het beter gaat, maar er ben ook nog wel signalen dat het dan wat valt. Zoals, de Siosberg is nou wat dicht. Dat kost toch al hier weer baan en de bouw dat kroept wel een beetje omheen. Maar we zien ook nog steeds banen die verdwijnen in de financiële sector. Want daar heel veel dingen die gaan nou via het appje en net meer via personeel. Dus het is nog net zeker dat het echt omhoog loopt. Daarom kom ik op een 4,5. 4,5, dat is net een soort 5,5 voor de Friese economie. Waar bent u naartoe gekomen? In elk geval naar een heel mooi huis in Hudde-Griep. Ja, dat Ja. zeker. Maar, ja, u Maar zit- als ik de hoogleraar mag geloven, ook in een provincie met de nodige economische zorgen. Ja. En het bijzondere is eigenlijk wel, je kunt het verdelen in de regio's. Hoe zit dat? Ja, in het zuiden van de provincie gaat het eigenlijk volle beter dan in het noorden. En Ekkeljout had het moeilijk. Heerenveen doet het hartstikke goed. En ook Zuidwest-Friesland. Maar daar zie je bijvoorbeeld ook een ZZP'ers. En dan ben je voor een deel ook consultants die waaien in een mooi huis en boordje van de door. En vanuit het zuiden van de provincie ben je natuurlijk samen in Amsterdam of in Utrecht. Dus daar gaat het wel goed. Maar in het noorden, daar hoort het net over. Daar zien we ook een prote jeugd die geen startkwalificatie heeft, slechte opleiding en de baan verdwijnen. Dus daar is het echt zwaarzaam. Maar hoe kun je dat er precies zo'n breuk tussen zit? Ja, dat ging er echt een beetje met de afstand af. Vanuit Snits ben je natuurlijk samen in de Ronenstad. En vanuit Dokkum is het toch even een stukje verder. Dat maakt het toch een verschil. Ja, nou, Sionsberg kwam erbij landbouw. Onder andere, ik zeg de cijfers eventjes, van 2008 naar 2013 is er haast 22% minder omzet indraait. Ja. Dat is wel schokkend. Ja, en het zie je ook in de financiële sector. In Ljouwt weer een grote baan in die sector. In de bouw weer baan verloren. Eigenlijk alleen in de ICT en in de zorg daar weer een beetje aannamen. Maar nou, maar die bezuinigingen van de overheid, zelfs in de zorg nemen nou de baan nou. Ja, nou ja, dat is heftig. En vooral een bepaalde type Fries, die treft dat. Maar een bepaalde opleiding, waar ben dat? Dat zijn vooral de mensen met een MBO 2 en een MBO 3 opleiding. Die waren vroeger dan die in de fabrieken ding. Nou, dat werd al geautomatiseerd. In de Chinese sector, bij verzekeringen en bij banken, daar vullen ze je formulieren in. Nou, dat hoeft al niet meer. En die banen die komen echt nooit weer waarom. En dat is wel een probleem, want van die groep hebben we een heel protte in Friesland. Ja, maar wat is dat dan voor groep? MBO
Twa, wat heeft die voor opleidingsdien? Ja, die gaan een opleiding van, het is, wat nemen we dan krijgt een startkwalificatie. Dat is bijvoorbeeld timmerman, maar ook bepaalde fabriekszaken en administratief medewerker. Al je baan, werd je net een universitaire of een hbo-opleiding, maar krijgt daartussenin. Ja. Wat is dat trouwens voor opleiding? Ik ga een HAVO-opleiding in en nu volg ik HBO. Ja. Ja, hij zit dus wel goed. Ja, HBO, dat is wel prima, maar MBO 2 draaien, ja, daar wordt het heel moeilijk. Ja. Maar welke sectoren zullen dan al winst niet? Dat begrijpen wij. Nou ja, dat is even de vraag van, we maken gewoon een nieuwe ding van, bijvoorbeeld toerisme. Dat is al je baan die het heel goed passen bij deze opleidingsniveaus. Nou, in het zuiden van de provincie is wel een toerisme, maar in het noorden, langs de Waardkust, is dat eigenlijk net. En als ik naar Duitsland zie, daar is dat er wel. Dus misschien kun je dat ontwikkelen. Nou, wij zijn heel goed in poortjerappels. Nou, er zijn nog nieuwe ideeën om die poortjerappels in soorten groen te kweken. Nou, dat vereist wel wat investeringen en nog wat onderzoek, maar dat kan wel. En als dat lukt, dan smiet dat baan op, juist voor deze groep. En een soort hek? Want ik bedoel, alleen nog toerisme en jerpels, daar redden we het bij. Nou, in toerisme, daar waar je wel een protomeesting. Er zijn wel oren-experimenten waarvan ik denk, bijvoorbeeld watertechnologie. Nou, dat is een mooie sector, dat is een hele goede ding. Maar op dit moment smiet het er net heel volle banen op. Dat komt op termijn wel, maar dat wordt misschien nog wel 15 jaar hier. Ja. En nou, bij toerisme, daar kun je misschien wel volle gauwer wat bereiken. Ja, Joegen een voorbeeld. En daar hebben we even wat beelden bij zocht, want Lauwerzeeg. Misschien kunnen we even naar het beeld zien, dan kun je die even omzetten. Dit is, links is Lauwerzeeg en rechts is wat jou eigenlijk vregen hebt. Vertel, wat zeg je hier? Ja, dit is natuurlijk typisch het voorbeeld van in Frankrijk. Daar ga je alle dorpjes waar het visserij is, met toerisme. En dat vinden we alle keer prachtig als we daar komen. Maar als ik op Lauwerzeeg ben, dan denk ik van ja, als ik de Loons rijd, dan zie ik net echt een mooie haven. Nee, de kele vlakte. Protelootsen en dat maakt gewoon oors. En er zijn nog wel wat ideeën om dat te doen, maar het wordt niet te lang. Het moet echt even van de grond komen om daar mooie toeristische infrastructuur, maar goede restaurants te ontwikkelen. En die viskers, die moeten natuurlijk ook een plak gaan, maar misschien krijgt even daarnaast. En nou, het zit gewoon net op. Nee. Nou is het idee dat je vaker komt om even die thermometer erin te steken om te zeggen van wat is het cijfer, wat is de temperatuur. Denk je dat er in kwarten wat onverhoor is? Joh? Maar die 300 miljoen nu die nog weer vrijmaken binnen, of al jij de vrijmaken binnen? Ja, ik denk dat het wel beter gaat. Maar als er de wereldcrisis toch weer thuis laat, dan gaan we hier in Friesland ook last van. Maar we zijn wel bezig en de provincie heeft met al die investeringen in nieuwe dingen. Maar het had even tijd nodig om op gang te komen. Maar als we meer geld uithouden, dan komt het wel weer goed. Maar het is net zeker dat het nou in de komende 3 maanden toch die al hier al komt. Op termijn komt het wel goed, maar wanneer precies, dat weten we net. Dus ik beloof net dat het over 3 maanden een zoon is. Nee, nou, we zullen zien. Je houdt het in ieder geval in de gaten. Zeker. Prachtig. Het zette Ries de Arroende Week landelijk op een kaart. De discussie over hoeveel asielzoekers het dorp herbergen kan. Maar hoe zit het toch de heren in IJsma de gastvrijheid in Gastelon? Wij zien je het deze week uit. Gastelon. Prachtig stuk van uw provincie tussen Mar en Klif. De Zoongroen is gastvrij voor de toeristen, maar ik in de opvang van vluchtelingen had Gastelon een bijzonder verliezen. De Belgen, de Molukkers, de Joodse onderdoekers, alle jaar vonden ze hier haar plak. En nou mogelijk de asielzoekers in Ries. Vraag is of Gastelon altijd dan sa gastvrij west had, of dat er orenfactoren een rol spelen. Honderd jaar verlien. De tijd van de Eerste Wereldoorlog. Het tal inwoners in Gastelon verdubbeld maar de komst van de Belgische soldaten. Ze zijn interneerd in tentenkampen bij Oudemadem. Henk Luiks is verneemd naar zijn paake Henry, die hier als Belgische soldaat in het kamp ziet. Dit is een locatie waar vroeger een Belgenkamp wist, dat had hier achter stond. En daar had mijn paken dus ik wist. Mijn paken weer daar heel sluitend in. Ik denk toch een hele andere wereld hier werd er niet terug te kwamen. De Belgen die waren toch wat losser alle keer, dat doen alle wat makkelijker. En die zeggen heel erg in het leven om. In Marenklif is een tentoonstelling over die tijd. Ik maak het verhaal van soldaat Luiks. Er wienen volle meerstijltjes, maar Luiks is de enige Belg die het in Friesland bleun is. Hij had er toch zijn waai in vond, want hij had mijn beppen getroffen
In de oorlogstijd ben ze dus ik trouwd. En mijn beppe die van het huis een kruidenierswinkeltje. En dat had hij dus, of hij zijn mooie beiden overgenomen. En dat heeft ze tot in de 70 jaar en heeft ze dat voortzetten. Gastelaan wat door het Nederlandse regeer onwiest om de Belgen op te vangen. Eerst zieten ze in tentenkampen, maar later ik bij de meesten thuis. Gastvrij, maar het wiek financieel onttrekkelijk. Het leverde heel op. De steenfabriek in Ries is dichtgegaan. Want de opvang van Belgen leverde meer op dan het produceren van slechte kwaliteit of matige kwaliteit steen. Er komt meer en meer contact met de bevolking. En de Belgen nemen ik haar eigen gewoontes en tradities mee. Likos het eten van vogels of het Belgisch keertsen, maar ik voetbal. Op snijden, nou, dat we in het Calvinistische gastenland wie dat mocht dat eerst net. Later is er wat afstemming voor jong. En in de voetbalclubs zijn er ontstaan die een oorleiding daarvan. Het er ik spanning was tussen de bevolking en de Belgen? Ja, ik wil. Er heb ik nog krantenknipsels in de tentoonstelling dat de jonge famkes of de ouders van de jonge famkes oproepen worden om er dan maar om te denken dat ze maar niet met de Belgen aanklampen moesten. Waarom naar de beginvraag? Wie Gastelaan nou sa gastvrij bij de opvang van de Belgen of speel je er ik orenfactoren? De gelegenheid weer er en ze zijn gastvrij ontvangen. Het is van bovenhoud denk ik wel in dit geval ik wel opleid. Zat het dan nou dan ik het geval is. Maar goed, ja, ik ben blij dat dat zo plakvond het. Want als je bekje dus net steen. Ja, en morgen jaren we meer hoe de Joodse onderdukkers in Gastelaan. Ja, binnen Pier. Dat ziet er lekker uit. Ja, zeker. Ja, dat ken ik natuurlijk net oors dat we zeggen dat die snor er ook zit. Dan gaat hij direct aan. Dus de best aardig 4 kam. Ja. Nou, doe maar. Ik vind het wel leuk, hè, om te zien hoe er het live dorst. Ja. Cheers. Ja, dat doet hij goed, hè? Ja, doet hij zeker goed. Ja. Een skienlipke. Nou, dan gaan wij verder maar... Maar ja, met u moet ik in het Nederlands, want u woont in dat fantastische mooie Bonnema-huis van architect Abe Bonnema. Bent u naartoe gekomen vanuit Rotterdam met uw consultschap, zullen we het maar zeggen. Maar, En met mijn echtgenoot. Met uw echtgenoot. Maar Ja. wat trok u zo aan eigenlijk in Hurrigrip? Nou, het pand. Het pand, en ik moet eigenlijk zeggen het pand en de tuin. Ik ben al jarenlang lid van de vereniging Hendrik de Keizer. En op enig moment in augustus zag ik dat dit pand beschikbaar was. En het was op basis van de fotoreportage al een beetje love at first sight. Dus ik heb toen in augustus, in de eerste donderdag van die maand, wat foto's op de site aan mijn vrouw laten zien. En in het kader van Doe eens gek zijn we echt de volgende dag in de auto gestapt richting Hardergrijp, waarvan ik toen nog niet wist dat het officieel Hurrigrip was. Maar goed, naar Hardergrijp gereden en door de tuin heen gebanjeerd. En een beetje als een soort halve mislukte inbrekers met onze handen voor de ogen naar binnen gegluurd. Nou, dat deed de vlam nog meer, zeg maar, ontsteken. Afspraak gemaakt met Hendrik de Keizer voor bezichtiging. En toen we het eenmaal binnen hadden gezien, toen waren we echt helemaal om. Want Hendrik de Keizer is de Hendrik de stichting... Keizer is de vereniging die zich onder andere heeft toegelegd op het onderhouden en beschermen van panden met een bijzondere architectonische waarde. Ja. Waarvan het Bonnema-huis in het kader van naoorlogse villa-bouw natuurlijk een mooi voorbeeld is. Daar is het pand van. En wij zijn huurders van Hendrik de Keizer. En ik ben al van Hendrik de Keizer sinds jaren lid. Ja. Dus het pand bezichtigd en uiteindelijk tot even overeenstemming gekomen om het pand te huren. Ja. Zullen we even kijken naar de verhuizing? Want u bent dus net aangekomen ook, hè? Ja, twee dagen. Sinds 2 dagen nu in Hardergrijp. Ja, dat is misschien een wat rare foto, maar die hangt daar omdat hij een beetje uit moet hangen. Okay. We kunnen geen opgevouwen wimpel in de vlaggenmest hebben. Ja, het ziet er mooi uit. Is het lastig om dit in te delen? Ja, best wel. Want je zit natuurlijk ook met stalen kolommen en met een bepaalde indeling van het pand. Hier ziet u de tuin. Ja. Prachtige tuin, ingericht Prachtige tuin. Er was wel wat kritiek op, hè, dat die niet goed onderhouden zou zijn. Heeft u wat groene vingers? Ja, nou, nee, ik niet, maar mijn vrouw gelukkig wel. Ik deel die kritiek overigens wel. De tuin heeft wel wat achterstand. Maar we hebben voor aanstaande woensdag hebben wij een afspraak met de man die voor de familie Bonnema jarenlang de tuin heeft onderhouden. En het is wel de bedoeling dat we met hem een plan, een campagne gaan maken om de tuin in oude luister terug te krijgen. Oké, dus de mensen die daar wonen en zeggen van god, dit moet opgeknapt worden, die hebben er een goede
nieuwe bewoners bijgekregen. Ik hoop dat ik je mensen niet teleur ga stellen. Ja. Zullen we het even hebben over uw bijzondere werk? Het is eigenlijk vrijwilligerswerk, hè? Als Zeker, consul. ja. Want het woordje honorair is een chic woord voor onbezoldigd. De Belgen hebben eigenlijk een veel mooiere benaming voor het werk wat ik doe. Ereconsul. Of ereconsul of consul of honor, wat de Engelsen ook wel zeggen. Honorair is het letterlijk woord voor onbezoldigd. Ik ben onbezoldigd, kijk aan, hier zien we de eerste beelden van Mauritanië. Mauritanië. Ik ben onbezoldigd consul-generaal van Mauritanië. En wat ik net al zei bij de intro, mijn taak is met name om de belangen van Mauritanië hier in Nederland te behartigen. Ja. Zullen we eens even kijken wat Mauritanië is? We hebben even een paar dingen op een rijtje gezet. Mauritanië luidt in West-Afrika. Het land bestaat zo'n 1960 en het staan 3,5 miljoen inwoners. De belangrijkste connectie met Nederland zit in de visserij. Fiskers uit Duitsland halen het oude ronier haast 26.000 ton vis uit het water van de Mauritaanse kust. Nou, kleine vertaling naar het Nederlands. Visserij. Dat is wat wij hebben met Mauritanië. En wordt u daar ook voor ingeschakeld? Ja, visserij, om het misschien nog even aan te vullen, visserij en ijzererts. Mauritanië is een van de grootste leveranciers in de wereld van ijzererts. Er is een hele grote mijn in het noorden, in Zouarat. En met Coris in IJmuiden en Mauritanië zijn er ook wel redelijk hechte banden. En wat doet u dan? Neemt u dan mensen mee, bijvoorbeeld hier naartoe? Nou, wat ik probeer samen met de ambassade en met officials in Mauritanië om met elkaar te spreken over zo goed mogelijke wijze van samenwerking. We kijken natuurlijk ook elke keer samen met de Europese Unie hoe visserijakkoorden er het beste kunnen uitzien. Waarbij er recht wordt gedaan aan Mauritanië als land wat de visgronden ter beschikking stelt. Maar waarbij het natuurlijk ook aantrekkelijk moet zijn voor ondernemers om daar te vissen. En waarbij er natuurlijk ook gewoon heel goed gekeken moet worden naar ecologisch overzicht. Ja. Maar kan het dus zo zijn dat we straks allemaal hooggeplaatste Mauritaanse premiers en presidenten en ministers in Hurregriep zien? Nou, het zou wel mooi zijn als we misschien het staatshoofd van Mauritanië een keertje in Hurregriep kunnen krijgen. Ja, dat zou leuk zijn. Dan moet hij hier ook even meteen aan tafel. Hij was hier 2 jaar geleden, dus of hij binnenkort weer komt, dat durf ik te betwijfelen. Maar met enige regelmaat is wel de ambassadeur van Mauritanië is hier in Nederland en die zal ook ongetwijfeld bij mij te gast zijn. En met enige regelmaat is zeker de minister van Maritieme Economie, visserij, ook in Nederland. En ik hoop hem ook een keertje in mijn pand, in het pand Bonnema te mogen ontvangen. Ja. Maar want hoe zit dat? Ik weet dat een ambassade bijvoorbeeld dan eigendom is van het land. Ja. Hoe zit het met Bonnemahoes? Is dat een beetje Mauritaans grondgebied nu? Nee, dat blijft vooral grondgebied van de Harde Grijf en van de Vereniging Hendrik de Keizer. Het is wel zo dat daar waar ik mijn consulaire administratie heb, dat is wel beschermd. Dus er mag niemand binnenkomen? Nee, het is niet zo dat de politie zeg maar, zo binnen mag komen, naar die kamer mag gaan en dan bijvoorbeeld mijn consulaire administratie in beslag mag nemen. Nee, daarvoor voorziet de conventie van Wenen in dat dat niet mag gebeuren. Ja, bijzonder, maar gaat u ook een exotische tint of een wind door Hurregriep laten waaien? Ik hoop, wat ik u net zei, dat ik de tuin misschien wat exotischer kan gaan maken samen met mijn echtgenote dan dat het nu is. En dat in die zin de tuin ook weer wat meer uitstraling gaat krijgen. En dat misschien ook mevrouw Ruijs, als ze ons zou kunnen zien, ook dan weer trots gaat zijn op haar eigen tuin. Dus dat is denk ik voor dit moment de exotische bijdrage. En verder gaan we toch proberen om de komende tijd de provincie Friesland in het algemeen en Hurregriep in het bijzonder wat aan te trekken. En ons zeg maar hier te gaan vestigen. En, dat is koor op de molen. Ja. Er is ook een prachtige link. Ik ben ook directeur van de Warrenacademie. En er is een prachtig warrengebied in Mauritanië waar ook trekvogels van hier naar daar gaan. Zeker, Bang Dagen in het noorden. Ja, dat is niet zo bekend bij Nederland, want u noemde net visserij en ik ijzererts. Maar wat u zegt, in het noorden van Mauritanië is Bang Dagen. En dat is een van de grootste winteroverblijfplaatsen voor de Nederlandse vogels. Die trekken daar vrij massaal naartoe. Dus het is voor het Nederlandse mensen is het niet zo'n toeristisch gebied, maar voor de Nederlandse vogels wel. Die vogels kennen dat allemaal. Die vogels die kennen het allemaal, ja, zo is het. Ja. Nou, ik wens u een prettig verblijf hier in Friesland. Hartelijk van harte welkom. Dank u wel, meneer Asma. Nou, jongens, we moeten even nog deze man bekijken, hè? Hoe is het? Hij is er het bloed wel een beetje in bij die. Ja, het is wel wat keel. Ja. Hoe is het? Ja, ik moet er even naar mennen. Ja. Nou, daar heeft in ieder geval goede dingen in. Je hield op helft voor de goede zaak. Ja, absoluut. Ik wil ook iedereen voor bedanken die mij steund had bij deze. Okay. Nou, binnen Pier, dat is weer steeds maar keel terug het leven. Juist. Hartstikke mooi. Heren, bedankt. Ik wil je nog verder. Ja, ik wil je ook bedanken voor het zien. Dit wie bient voor jou. Morgen zit advocaat Tjalling van de Goortjeren. En we hebben het ook over een nieuwe rage. Dat is zelfs bierbrouwen. Dat is mooi. En voor nou nog een hele mooie joen verder.